Och, zo. Hey, Dirk. Ook de bedoeling dat ze zo serieus kijken of is dat een beetje de spanning? Nee, Die moeten serieus gaan. Oh, dat moet? is met de Merk. Ja, hij is al de instructeur geweest met man. Uw man is instructeur geweest? Die hoorde bij de officiële. Oh, dan moet ik even met uw man gaan praten. Hoor ik dat nou goed? Bent u instructeur geweest van... Nee, ik ben raadslidinstructeur. Ja, maar je hebt altijd meegedaan met de organisatie. Oh, met hier van de kinderoorlog, de eerste 4 jaar heb ik er aan meegedaan met anderen. Met anderen. Maar u weet in elk geval hoe het is om dan die jongelui om die in de pas te laten lopen. Ja, enorm mooi om dat te doen. En we zijn 4 jaar meegedaan. Eerst in Neer, daarna in Gruttenvos, 2 keer in België. Het 4e jaar is Bezel kampioen geworden van kinderoorlog in België. We deden 25 scholen aan mee en Bezel had de eerste prijs. En toen zijn we weer teruggekomen en dan sta je versteld dat de hele markt al helemaal vol zit. Omdat de jongelui met die mobieltjes, die hadden het thuisfront al gewaarschuwd. Dat was een enorme happening. En dan hebben we het over het kinderoorlog. Kinderoorlog van 2012, toen Bezel kampioen geworden is. En dat heeft u 4 jaar gedaan? Ik heb dat 4 jaar gedaan, samen met anderen natuurlijk. Hè? Zeker, samen met anderen. En toen hebben we in september een receptie gehouden. En dan hebben we dus de OLS, Midden-Limburg Schuttersbond, uitgenodigd voor de receptie. Omdat Bezel, de kinderoorlog, kampioen geworden was. En die autoriteiten van het OLS die zeiden dat is de eerste keer dat we naar de receptie gaan van het kinderoorlog hier in Bezel. Oh, nou zie ik ze daar achter lopen. Wat is nu weet u wat de bedoeling is nu? Ja, nu gaan ze een jel. Oh, een jel, die hoorde Moet ik je net even al. gaan kijken? Ja, dan moeten we even kijken. Maar je moet er toe. Dat we voor de jel in elk geval tijdig... Dus als ze dadelijk klaar zijn met... Als we goed gemarcheerd zien, dan gaan ze de jel doen. Enig kioskje ook trouwens, hé. Zo is ze ook niet meer druk. Dan gaan we hem krijgen. We zijn de draken van de Chatterie. We zijn de draken van de Chatterie. We marcheren, zie aan zie. We marcheren, zie aan zie. Wij gaan alle bulkens raken. We gaan alle bulkens raken. Het emmeke is Philippijnse draken. Het emmeke is Philippijnse draken. Hey! Welke is er nog? De achteraan met de sterne vrij lang. Nee, dus nu als ze er zo doorheen krijgt, met zo'n schild erboven, met zo'n speerken. Oh, met het vaandel eigenlijk? Nee, door 2 of 3 achter. Wie had ze? Jente. Jente. Kijk, nou komen ze nog een keer langs, dan kunt geen Jente even aanwijzen. Ja. Even kijken achter de vaandeldrager. Dan krijgen we eerst het koningspaar. Koningspaar, ja, of eerst het ummeke. Koningspaar en daarachter de midden. Oh, kijk, ja. Ze lachten toch even op pap, hè? Ja, maar dat moet ook, hè. Dat moet ook. Is die nou zo groot voor hun leeftijd? Die is wel groot voor haar leeftijd. Wat zou ze dat nou van hebben? Dat kan ik niet zeggen. Hé, maar dat wil je pap toch niet missen? Nee, dat moest het niet vrij maken, hè. Maar dit is nog maar oefenen, hè? Ja, weet ik, maar ja, volgende week als het echt oorlog is, dan zien we er neer. Dus dan is dit de minst wat we kunnen doen, hè. Dus je kent niet nog
En dat is vlakbij. Ja, weet ik. Ja. Soms hebben ze andere verplichtingen en dan reupt het werk en dan moeten ze daar doen. Hè. Wat is er dan belangrijker dan het kenjeroles? Ja, ik weet dat. Ik weet niet dat ze dat wel kan vertellen op televisie. Nee, maar vandoor los dat het OLS echt iets Limburgs is, van Nederlands Limburgs en Belgisch Limburgs, ben ik zelf ook redelijk trots dat ik zelf ook heel veel doe van de Limburger. Voor Max Verstappen eigenlijk alle merchandise en alle reizen. Dus ik zit volgende week dinsdag, dan zit ik al in Spielberg ter voorbereiding van de race daar. Dat werd alsmaar drukker volgens mij ieder jaar door, of niet? En alsmaar gekker, ja. En alsmaar gekker? Ja. Hoeveel tribunes zien er nou inmiddels? We zijn vorig jaar begonnen met Max Verstappen tribunes op te zetten. Dus we dachten we gewoon één tribune vol te zetten, maar dat zijn er 3 geworden. En via Verstappen Travel brengen we bijna 17.000 Nederlanders naar Spielberg toe. Ja. 17.000? 17.000, ja. En dan, als ze dan, dat heb ik vorig jaar ook gedaan, dan kijk ik heel even naar de Duitse registratie, hè, bij RTL. Ja. En dan zien ze gewoon dat ze zien eigenlijk wel jaloers dat er zo'n enorm oranje legioen is. Ja. Dat zien natuurlijk, vooral als je dan naar Oostenrijk kijkt, daar zitten de diehard fans. Hè. Want vind je, dat is gewoon 1000 kilometer rijden, hè, voordat ze daar zijn. Dus daar zitten wel de jongens die wat echt niet sinds 2 jaar racefans zien, maar wat de Formule 1 al heel lang volgen. En dat is wel mooi, dat ze daar met zo'n grote massale troep aanwezig zijn om Max te supporten. Ja. En waarom gaat jij door naartoe? We doen want in feite is ook werk dan gedaan door, of niet? Ja, we doen een stukje merchandise, maar we doen ook Verstappen Travel. Dus kijk, als we dan met 17.000 mensen hergaan, die moeten ook daar terecht kennen voor als het is, vragen of whatever wat. Dus die moesten wel goed supporten, absoluut. Wat vind jij ervan, van Zandvoort, het nieuwe verhaal? We zullen zien wat het dus brengt. Hè. We zullen zien wat het dus brengt. Ze hebben nog een hele hoop werk te gaan, maar dat zullen ze vast en zeker onder controle krijgen. Maar daar zit je ongetwijfeld toch ook al mee bezig, of niet? Daar zijn we ook mee bezig, ja. Ja. Politiek antwoord natuurlijk, hè? Maar dat is Formule 1, hè. Dat is Formule 1. Ja. Stoort je ook door... kijk, het is natuurlijk dan ook beroerd, maar stoort ook dat wel eens dat het zo'n politiek gebeuren is geworden? Ja, het hele Formule 1 dat gaat om heel veel geld en heel veel belangen wat daarin zitten. Dus dan is het nou eenmaal zo en dan moest je door nou acteren. Hoe ziet je door ingerold? Koos je Max al door vuur? Ja, want ik heb eigenlijk voor zijn pap heb ik vroeger al gewerkt en de merchandise voor gedaan. En toen hebben we het fanclub opgericht destijds. Dus ook met Jos hebben we hele leuke dingen gedaan. Toen waren we de grootste fanclub van een Formule 1 coureur. Toen had je voor binnen 20.000 fanclubleden. Maar toen had ze nog niks digitaal. Hè. Toen kreeg ze 3 dagen na de race een nieuwsbrief hoe alles instond wat er dat weekend was gebeurd. Nu kijk ze live met in de cockpit. Dus ja, dat vliegt vroeg. Hè. Was allemaal kennis tegenwoordig. Ja. Maar ziet je Max nog wel eens? Ja, we zien Max natuurlijk wel met enige regelmaat. Ja. Want alles wat we doen, dat is Max Verstappen Management, maar ook Max bij betrokken. Dus als we nieuwe artikelen doen, ontwerpen of zoiets, dan moet Max zien stapel op en eerder hebben we geen go. Dus, maar dat is wel een mooie, dat zo'n jong wat het zo druk heeft, tot in de puntjes, dat je gewoon geregeld wilt hebben. En dat de wet van, als het gemaakt werd, dan wil ik wel hebben gezien, dan wil ik wel achter staan. Dus hij wil niet alleen de controle over de wagen hebben tot in de finesses, maar ook dit soort dingen door... Hij wil dan alles de controle hebben. Dan is er leading in het hele verhaal. Maar dat maakt het vooral ook zo mooi en juist zo uniek. Ik zie nou dat sinds dit seizoen, dat er wat meer, moet ik dat zeggen, hij is wat milder geworden. Ja, hij draait wat meer, maar hij is wat minder komt tegen de krep. Kijk, het is natuurlijk ook niet niks op zo'n jonge leeftijd al... dat presteren wat er nu duidt en de ervaring leert dat er natuurlijk ook doorgroeit in alles wie er is en wie er duidt. Dus ja, dat zien we allemaal terug. Ja. Maar dat zie je bij de oudere coureurs ook. Dus dat is wel mooi. Dus de wilde horen gewoon er een beetje vanaf nou? Ik moet hopen van niet, want dat maakt de Formule 1 juist zo interessant. Hè. Ja, dat is ook de reden waarom heel veel mensen weer naar de Formule 1 zien gaan kijken überhaupt. Treintje rijden, dat willen we niet zien. Dus, file race, hè? Ja, file race. Daar we niks van hebben. Nee. Maar als je hem dan, want je kent hem dus al heel lang. Ja. Want als je voor Jos al gewerkt hebt, dan kent je hem ook als kleine Max. Is Max nog steeds...
vanaf dat er geboren is tot wie er nu is. Ja. Ik bedoel, de eerste jaren had dat natuurlijk, hebben we voor niet zo gevolgd, maar wie er Formule 3 ging rijden, toen hebben we gezegd van weer toch wat dit management, misschien moeten we het gaan doen. Ja, nee, allemaal te vroeg, want we hebben een Formule dit, Formule dat en misschien over een paar jaar. Maar ja, het ging allemaal veel rapper als dat iedereen had gedacht. Ja. Kan er nog een beetje zichzelf zien? Als ze bijvoorbeeld heen naartoe komen met ook dingen te bespreken, is het dan nog dezelfde Max van vroeger? 300%. Ja? En dat maakt het ook zo mooi en soms zo kippenvelachtig. Zeg ik altijd dat er gewoon, hij is wie er is. En daar weer ik warm van. Dat er zich ook druk maakt om kleine dingen. Dat er duidelijk zijn stem in luid huren en niet langs de school loopt. Dat is super mooi. Dat maakt de man zo'n grote sporter. Tot slot, wat vond Jenter ervan? Dat pap in Oostenrijk zit en dan niet nooit kinderen les komt? Ja. Die ziet natuurlijk ook wel, want uiteindelijk gaat ze ook vaak genoeg met. En heeft ze ook het voorrecht om soms achter de schermen te zien. Dus ze snappen het wel, ja. Oh, dus die vindt familie nog wel leuk? Ja, zeker. Onze zoon die zit op een HAVO en die heeft het zich zo geregeld dat er eerder uit school mocht. Dus die komt ook, gaan werken in Spielberg. Dus de hele familie is er mee bezig. En de wederhelft ook? Ja, maar die duidt los van dat ze bij me gewerkt heeft, ze ook hier met het OLS heel veel dingen gedaan. En ja, daar hebben ze met een hechte groep vrijwilligers ontzettend veel werk verricht. Ik denk dat we dat resultaat net hebben gezien, dat er super uitziet. En dat past eigenlijk wel bij alles wat ze hier zien bezel. Dat samen het grote toverwoorden, samen moesten het gewoon met z'n allen doen. Tot slot, ik neem aan dat pap niet 3 dagen na het evenement kinderles in de nieuwsbrief moet lezen hoe het gegaan is met de dochter. Nee, dat zal wel direct even zien. Daar moeten we direct. En misschien nog een beetje FaceTime livestreaming. Dus dat is toch wel mooi met de digitale tijdperk. Dat ze toch overal bij kunt zien. Ja.